Naar Nijmegen gekomen voor een bezoek aan de markt, hoopt Marieke te kunnen overnachten bij haar tante. Maar deze, een slechte vrouw, weigert haar onderdak. Van haar hulpeloosheid en haar eenzaamheid maakt de duivel gebruik om haar, nadat hij zich veranderd heeft in een jonge man, Moenen geheten, te verleiden. Wil je met meegaan en een minenraad doen zonder wijzen? Al dat je denken mocht of pijzen zal ik u leren, zo ik u eerst vertelde. Van goede, van juwelen, nog van gelden, zul je ook nimmer meer hebben gebrek. Marieke! Ja, wat is er van de dienst, oom? Luister goed, kind. Ga naar Nijmegen om boodschappen te doen. Oh, ik zal doen wat u zegt. Ik ga op pad. Het kan laat worden vanavond en het is een pokken eind lopen. Overnacht anders bij je tante. Oom, ik zal alles precies doen zoals u het beste vindt. Oké, vaarwel. Een goede reis. God zij met je. Vaarwel. Schijnheilige slet, wat doet gij hier? Het hele dorp weet dat gij u 's avonds gaat vermaken, het koren induikt en naar hartelusten drinkt. Schier u weg, zielig kuiken. God of duivel? Ik ben de duivel en ik zie daar een heel mooi bedroefd meisje. Ik denk dat er wat met haar aan de hand is. Ik ga maar eens even kijken wat er allemaal aan de hand is. Maar ik heb me natuurlijk wel eerst zitten vermommen, anders dan komt ze erachter dat ik de duivel ben. Oh, ik schrok! Opeens zat iemand voor me. Dat hoeft niet, mijn kind. En wie bent u dan? Ik ben Moenen en ik heb 1 oog. Oh, ik ben Marieke van Nijmegen. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck. Young and wild and free. Jezus, hoe kan uw vader me vergeven na alles wat ik verkeerd gedaan heb? Omdat mijn vader alles vergeeft, zolang je maar echt berouw toont. Ja, je altijd maar slechte dingen doen. Waarom? Ik ben die ben. Ik ben God. En ik vergeef iedereen die voor zijn dood berouw heeft. Maar wie koppig vasthoudt aan gruwelijke misdaden, zal net als Lucifer moeten drinken in de afgrond. Ai, niet bij Lucifers pillen. Als ze berouw gaat krijgen, dan ben ik haar kwijt. Ze moet dood. En nu, voordat ze berouw gaat krijgen. Maar hoe? Weet je wat? Ik neem haar mee, hoog de lucht aan. En dan laat ik haar te pletten vallen. Je gaat mee.
sleur aan de bogen en we gooien aan te plekken. Help me, help me! Ah! Wie is het, wie is het? O God, ik bid tot u, laat haar leven alsjeblieft. Paus, ik heb uw raad nodig. Ik heb 7 jaar gezondigd met de duivel en ik ben radeloos. Wat moet ik doen om vergiffenis van God te krijgen? Met de duivel? Zoiets heb ik in al mijn jaren biecht nog nooit gehoord. Daar moet ik even over nadenken. Ik zal u 3 ijzeren ringen geven, 1 voor rond uw nek en 2 voor rond uw armen. En zij zullen zo vastzitten dat ze enkel door een mirakel los kunnen komen. Als ze los zijn, ben je vergeven door God. No, no, me lo te bebe. No, no, no. Triaxo. No. Pare ko, vai game. Bebe kunang. No, bebe kunang. Ito ubi pong babo. Bebe kunang, mai. Bebe kunang. Vai. Bebe, mai. Onso. Onso ba kya? Bebe danza. Ay nating hobby, ay nating hobby. Bebe, bebe. Okay, bebe no. Bebe. Sini, dale, dale, man. Sigue. De dia, então entra na se ficar todo dia, acabou de guardar perdonar. Todos não poderiam ser na minha hora perdonar. Não hora bidar comigo, amor na cruz de gente não. Pero percebo me se dá mais tranquilo não. Pero just, please, pero cara, não é ainda chance mais. Não dá señal que final na caminho. Não, não dá nenhuma señal caba. Mas não tem razão. A gente não, chega não tempo. Querem vir aqui mais? Não!